Max, dat is uniek. Dat er is maar één van op de hele wereld uiteindelijk. Het is een ombouwde shovel. Wat bij een shovel achterkomt is hier de voorkant. Daarachter hebben ze een hege gietbak opmaken, zodat de bieten vrij heeg deel gooien kist. Hij knikt voor en de achtertjillen die sturen mooi. Dus het is een zijstjillen onderen en voor- en achterstuur. Er is nog maar één die draait van deze machines. En dan lezen nog twee in onderdeel ergens in Duitsland. Zou wij het hebben, maar dit is uiteindelijk de enige. Maar je nog een beroep ontwikkeld dat wat stikken is. Nou, dat hebben we proberen, maar dat vind ik al moeilijk. Maar dat zo kennen we, hopen we in de tijd dat er net volle maar komt. Het is al een oud beestje, denk ik. Ja, hij is in 1983 gemaakt bij Werklust hier in Nederland. Ik ben vroeger er een stuk als 4 van maken. En dit is de enige die het nog riet en dit werk doet. Je een beroep om specifiek voor bieten? Of? Ja, uiteindelijk hebben we hem alleen nog voor de bieten. Maar zo strikken grotere skudden op maatje kennen en dan kist hem in de maisbroeken. Maar ja, we hebben hem, ik vaar als dat nog hartstikke wierd is, dan kan Max die onder de bietrooien rijden, die brengt het bij de dik. En dan kan het er oerladen op kippers, zodat de hele dik er net onder het drek zet. Als ik nou hier sta de groenbesjog, dat is zo wat doel had, maar ken. Ja. Hier weer de net Hij is net echt nodig, maar hij is hier meer om hege bulten te maken. Zodat de boer op hier nog meer rond te houden, zodat ze naast het sorteren van die appels en zulke dingen de vrachtauto's nog wat laden kunnen. Want hij kan gewoon een 2-3 meter heger lossen dan had hij gewoon een kipkar leven kunnen. We zagen hem staan op de veiling in Zeeland en toen zagen we hem om dat jij nou ook naar zorgen en wij hebben het verkocht. Maar zo'n er een beetje te betalen is, dan moet er maar naar Friesland aan. Je wint voor dadelijk verrelen? Ja, zo kist het wel omschreeuwen, ja. Dan denkt wat een mens en dan ben je slag heen en weg. En nou, wij hadden bij Trapkop de Sjen aan de doorwiepen en zat erin zitten en dan eerst achter het stuur zitten. Dan zie je door die grote gele motorkap heen. En dat is dat het wat. Dat jouwt je een kick. Het is een basisapparaat. Alsjeblieft. Verjaardag hier, ik denk eind april. Toen kwamen de Bjorn op Menjetje nog langs en die zeiden, nou, we komen even een idee om wortel. En toen namen ze in de loop van de jaren, toen jongen ze me een cadeau. Dat was speciaal voor mij, omdat ik in de 40 gang weer. Nou, daar wie ik die gewies mij. En eigenlijk wie het leefde op het eerste gezicht. Leefde op het eerste gezicht? Ja, ja. Wij leiden hem aan de wol. En hoe heet hij of zij? Hij heet Joop. Joop? Ja. Er waren een hoop mensen in mijn omgeving die zeiden Joop. En die gaan we wel even wat nieuwer aan, jongen. Ik dacht van, wat is dit nou? Ja. Nou, dan ben wij wel nieuwsgierig waar Joop nou ook het is. Ja. Kunnen we dat even zien? Ja, dan rennen we daar nou heen. Hey Joop. Dit is Joop. Een guide. Ja. Of het is een guide. Het is eigenlijk een bok. Kasteerde bok. Kom hier. Weet je, daar is een 3 kwartier te keuren in. Dan blijven we beide fit bij. Ah, doe maar.
Het lijkt een ket of je met de hoender op u Ja, bent dan, hè? inderdaad. Nou, zakken draagt hij zich meestal iets, ik. En dan ga je verste route weer even bedelken. Ik ga mijn verste route. Heel wij hebben even een sanitaire stap. Dan hebben we de boerlijk skin. Ja, want het is een beetje wat zindelijk. Ja, hoor, hij wil wel op commando pissen. Dat. En wat kan er nog meer op commando? Niks. Daarvoor is het een bok. Daarvoor is het een bok. Hij gaat gewoon zijn eigen gang. Oh, kom je op. Kom, hup. Nou, kom maar, ga op hoes aan. Als laatste jonkje heb ik altijd geiten aan. En ik ben altijd wies met geiten. Ik hou net van korten. En honden kan ik net zo volle schillen. Maar een geit vind ik een prachtig beest. Maar je hier nog nooit jaren zo'n beest hoorn dan? In mijn jeugd wel, maar hier net. Dus het moest nou maar eens een keer wezen. Nou ja, het zat toch naar Bjornroer. Die had dat goed jet wat ik verteld had. Dat mijn hobby weer. En die had me zo'n beest, jong. En wat is er zo leuk aan geiten dan? Ja, vermoedelijk dat hij zijn stront eigenwijs is. Ja, erg zijn eigen gang is. Maar hij is ook tieren aanhankelijk. En een beetje dwars. Dat mag ik wel horen. Het is misschien net goed voor hem, maar hij eet er stapelgek op. Hé Jopie, Wat voer je het beestje nou dan? hij krijgt nou een KitKat. Een KitKat. Ja. Toch wel elke helft. Ik een stukje en daar een stukje. Hè?